Nou, Joert starten we met het nieuwe seizoen. En we beginnen jong met de Bad Rattlesnake Bash. En dat is country, bluegrass, rockabilly, singer-songwriter, zo wat. Ja. No Saint, Sita Marije en de Haystack Hillbillies. En hoe komt ze bij die artiesten? Hij is een breed netwerk van artiesten of denkt van wie maar zijn een keer een nieuw talent uit Nooi? Nou, wij hebben wel open podium gewoon in het badhuis. En daar gaat Sita Marije jeder wel optreden. En we gaan natuurlijk elke jaar, dus eigenlijk sinds het begin van het badhuis, het nieuwe badhuis dan, Bad Billy Blue Festival. En daar had Sipke Visser met zijn band Held op Sokken bij de eerste editie optreden. En verleden jaar mij No Saint. En hij kwam zelf eigenlijk met het idee om een soort van wintereditie zeg maar, van de Bad Billy te doen. Dus vandaar. Ja, hoe vaak heimactiviteiten met concerten in het badhuis? Dat? Nou, wij proberen maandelijks wat te doen. Maandelijks. Ja. En hoe lang, best wel heel lang programmeur bij het badhuis? Nou, eigenlijk van het begin van het nieuwe badhuis zeg maar, ja. En grote passie van muziek en alle genres wat? Ja, alle genres inderdaad. En is er net in je genre dat zei van, dat vind ik wel heel leuk? Nee, mijn eigen smaak is wel heel breed. En de programmist natuurlijk net van diezelfde programmist van het publiek. Ja, zo simpel is het. Ja, en jongen dus, eerste concert werd van 2024. Ja. Ben al aardig wat kaarten verkocht? Er zijn al wat kaarten verkocht. En ik zeg ook wel op social media dat het wel deeld wordt en samen de binnenkaarten te keer. Dus... ja, hoeveel kost het? €10 in de vakverkeer. €10 in de vakken en onder kassa $12,50, ja. Ja, nee, maar hoe groot is de zaal? Hoeveel mensen kennen er komen? Nou, er kunnen ongeveer 200 man in. 200 man? Ja. En komen ze dan echt uit de regio? Of waar komen ze allemaal? Wel voornamelijk uit de regio. En ik zeg wel, maar wij gaan ik wel een protte metal optredens. En want ja, dat publiek werd dus te vinden. En die komen echt wel uit een grotere regio bij. Dus dan zullen wij wel meestal uit Ljouwert en zo dit jaar komen. En metal, waarom leeft zo'n metal zei in de regio? Ja, ik weet het net. Ik bedoel, er is toch een hele grote groep van metalfans hier in de omkrieten. En die werd dus gewoon wel te vinden. En ben ik wat metalbandjes uit de regio dan? Ja, wij hadden 23 maart hebben we de volgende actie op de agenda, zeg maar. En dan hebben we een band die het voor het eerst optreedt. Dat is Omega Dead Squad. En die ben eigenlijk verleden jaar zoiets begonnen. Mm-hmm. En die gaan nog nooit eerder optreden. En die gaan dus ik benaderen. Nee, leuk om te horen. Wat is het leuke om dit programma van zo'n badhuis? Ja, wat is het leuk? Nou ja, ik ben gewoon zelf een muziekliefhebber. En het is leuk om te zien als mensen het naar het zin hebben. Ja. Ja, dat vind ik mooi.